begin met twee gedichten. Wat persoonlijke gedichten over de ziekte van mijn vader. En de eerste van de twee schreef ik op de dag dat ik hoorde dat hij kanker had. Op een dag als deze, regen, tegenwind, een overgevende lucht, het nieuws. Mijn kotsende vader en mijn favoriete leugen, dat alles goed komt. Er is schoonheid in gewoonheid, in plakjes kaas op brood, en kijken door een raam van een flat en een auto zien rijden, een rode, een gewone, over een brug onder lichtgrijze wolken met meeuwen, over water en een boot. En ergens boren horen van mannen die werken aan een gebouw, die denken aan een vrouw, een kind. Een bus 7 die stopt voor mijn huis, wat mensen kwijt weer verder rijdt, een hek op de weg opzij gezet zoals zo vaak, wie weet waarom. Mijn vader die kanker heeft, ook dat is gewoon. Al is die gewoonheid voor mij onbekend, als ook de schoonheid van de zoon die ik ben. Dan nu wat lichters. Pareltuin. Het was zo heet, er zongen vissen op mijn voorhoofd. Onder mijn oksel groeide zeekoraal. En in de klamme schelpen van mijn handen kon je parelduiken. Maar niemand wist de toegang tot mijn oesterdichte vuisten. Een liefdesgedicht. Dat er een vrouw zou zijn. Dat jij dat was. En je hoeft niet eens knap te zijn. Of overdreven aardig. Of met opgestoken haar en alles. Of vruchtbaar. Of rijk. Je mag ziek zijn. Geen armen en benen hebben. En ook nog Lilliputter. Met nazi-ouders en een afgesneden neus. Als er maar die ene vrouw is. En als jij dat maar bent. En dat je mij kent. En leeft. Het volgende gedicht gaat over connotaties. Misschien weet niet iedereen wat dat woord betekent. Het betekent de bijklank van een woord. Zo heeft bijvoorbeeld het woord zwart een negatieve connotatie. Denk een beetje aan, bijvoorbeeld aan nachtmerries of zo. Ik ben bang voor connotaties. Vooral 's avonds. Als ik met wanten en sjaal door het stadspark wandel. Alleen. Ik een drukkend gevoel krijg. Akelig priemende ogen in mijn onbewaakte rug. En ik weet, hier liggen connotaties op de loer. Maar ik weet niet van welke aard. Zijn het grote? Hebben ze een afgerichte dwangneurose? Vlindermessen? Pepperspray? En vooral de negatieve vind ik eng. Als ze zich stiekem via mijn broekspijp opwerken. En zich in mijn knieholte vastbijten als bloedzuigers. Zich daar langzaam ontwikkelen. In de zomer voor iedereen zichtbaar zijn. Dan ben ik bang dat ik langzaam mijn betekenis verlies. En dat ze me uitschelden voor onduidelijk, dubbelzinnig, arbitrair. En dat niemand meer met me om wil gaan. Maar banger ben ik nog voor filosofen. Die mij met rubberen handschoenen vastgrijpen. En grondig, hartstochtelijk herdefiniëren. Sorry. Laatste gedicht. Gedicht over rozen. Ik moest een gedicht over rozen schrijven. Rambo-rozen zijn er ook, weet je. Het is niet allemaal schattig en vrolijkheid. En natuurlijk zijn er rozencupcakes en rozenlimonade. En daar is rozen niets mis mee. Maar waarom zouden er geen turbo-rozen mogen zijn? Anabole steroïden ingespoten klootviolen-rozen. Ja, dan kan je wel doen of het allemaal leuk en aardig is, maar die cyberrozen zijn er ook. En gekloonde, genetisch gemanipuleerde, extra gehoorzamende slavenrozen met pikzwarte bladeren die giflekken uit hun doornen en zich smeer voortplanten die s'nachts opkomen zoeken. Ik zou maar oppassen, omdat ze wraak komen nemen. Half robot, half roos. Zombie-rozen, gevaarlijk gemuteerde kosmische ultra-rozen. De kruising tussen vieze buitenaardse rassen en rozen. Hybride, ja, hybride. Met ijzerstalen bladeren, ingebouwde boordcomputers, meesterbreinen. Dat zijn ook rozen. Science fiction rozen. Die horen er toch ook bij? Ik wil niet willig doen of zo, maar. Ja, toch? Ja.